Goedenavond, dit is Zeeland Nu en de komende minuten praten hierbij over het Zeeuwse nieuws. De afdeling radiologie van ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen heeft een bijzondere nieuwe werknemer. Een computerprogramma dat werkt met kunstmatige intelligentie, AI. Het beoordeelt röntgenfoto's op botbreuken. Wij krijgen dan dit rapport, dan kan hij zeggen positief, twijfel of negatief. En bij positief dan mogen we eigenlijk de patiënt vaak al gelijk doorsturen. Bij twijfel dan gaan we de foto altijd nog laten zien aan de dokter van goh, kijk eventjes mee naar deze foto. En die kan dan nog beslissen wat de vervolgroute is van de patiënt. En bij negatief mogen we de patiënt eigenlijk gelijk wegsturen. Hij herkent best wel veel, ook de kleinere breuken die je zelf niet ziet, vest hij er van tussen. En daardoor gaat alles net ietsje sneller. En dat is nu net het grote voordeel van deze nieuwe collega die de naam Dr. Gleamer heeft gekregen. Hiervoor was altijd de afspraak, als er voor een breuk moet je altijd de foto aan onze dokter laten zien. En die dokter is dan bezig in zijn onderzoek, die moet dat onderzoek afsluiten. En nu kunnen wij die stap overslaan. Dan kunnen we het gelijk naar Gleamer sturen en dan kunnen we gelijk aan de patiënt zijn weg laten vervolgen. Het levert dus tijdwinst op voor zowel het ziekenhuis als de patiënten. Dat duurt 2-3 minuten voordat Gleamer er naar gekeken heeft. Ben je blij met je nieuwe collega? Zeker, hij werkt goed door, dus dat is mooi. Dr. Gleamer wordt nog wel door een mens gecontroleerd. De radioloog checkt op een voor hem geschikt moment de tientallen foto's die hier dagelijks worden gemaakt. Het gaat steeds beter met wat wel de mooiste vogel van Zeeland wordt genoemd, met de lepelaar. Er worden steeds meer nesten geteld. Ook nu zijn ze er weer om hier te broeden. Je bent er altijd op aan het wachten. Je weet, de eerste lepelaars die komen eind februari, begin maart al terug. Dus ja, je bent er altijd op aan het wachten. En dan ga je kijken van, zijn ze er weer? Ja, ze zijn er weer. 40 jaar geleden waren er praktisch geen lepelaars in de delta. Nu zijn er meer dan 1000 paardjes die hier komen broeden. Geweldig. Ze waren eerst beperkt tot een paar plekken en ze hebben nieuwe plekken ontdekt. En daar bleek het ook gewoon heel goed te gaan met de lepelaars. Ze zijn daar ontzettend toegenomen in aantal. Ze hebben allemaal nieuwe kolonies. Ze hebben tegenwoordig zelfs het binnenland gekoloniseerd, terwijl het eigenlijk een soort van kustvogel is. Dus dat is een van de redenen. En de andere reden is denk ik toch wel ook de verbetering van de waterkwaliteit. Met veel vogels in de grote natuurgebieden van de Ooster- en Westerschelde gaat het steeds slechter. Dat de lepelaars het erg goed doen, is een lichtpuntje. Oh kijk, die twee die staan elkaar een beetje te... Die staan heel veel lief te doen, die twee lepelaars daar. Die staan elkaar een beetje te poetsen. Kijk maar eens. Ze maken al behoorlijk wat lawaai, de pasgeboren lammetjes in Schoondijken. Iedereen was vandaag welkom om op kraamvisite te komen. Het is vandaag Lammetjesdag om alle lammetjes te zien. En we vonden het leuk om naar de lammetjes te gaan kijken. Aaien, knuffelen, oppakken, het kan allemaal. De lammetjes blijven er kalm onder en schieten niet in de stress. De lammetjes zijn heel rustig en eigenlijk houden ze ook wel een beetje van de aandacht. En lekker geknuffeld worden en geaaid worden, dat vinden ze allemaal wel heel leuk hoor. En hij vond het ook heel lekker. Dat hij bij mij op schoot zat. Andere kinderen wilden dat liever niet. Dat vind ik een beetje spannend. Toch hebben de lammetjes voor de meesten wel een hoog aaibaarheidsgehalte. Nou, ze zijn allemaal heel schattig en klein. Ja, en gewoon lief. Ja, we kunnen ze ook allemaal aaien. Na een drukke middag was het tijd om de kleintjes weer bij te laten komen. En dan is 3 uur op een dag is ook wel genoeg, ook voor de lammetjes. Moet ze ook wel een beetje rust geven natuurlijk. Voor de tweede keer dit seizoen de Zeeuwse klassieker op het programma tussen Kloetingen en Hoek. De wedstrijd tussen beide ploegen eindigde in oktober in 1-1. En vandaag staat er op het spel wie wordt de beste ploeg van Zeeland. Hoek en Kloetingen zijn namelijk de twee hoogst spelende clubs in de provincie. En dit is de eerste helft met een zware tackle van Silvio Hagen op Koen Plank. Dit is ook een beetje het beeld van die eerste helft. Veel fysieke duels. Maar in de tweede helft vallen de doelpunten. Dit is Gert-Jan Martens namens Hoek. Zetten ze Vlamingen op een 1-0 voorsprong. Maar amper 2 minuten later is daar Kloetingen met hier Jeffrey Dijkstra voor zijn rechterbeen uithalen. En dan is het alweer gelijk 1-1. En komt er dan een winnaar. Er zijn meer dan 3000 mensen op het sportpark Westlooppark. En die zien hier eigenlijk niks, want het licht valt uit. De stoppen zijn doorgeslagen. Hoek net in een mooie aanval. En als alles weer is gerepareerd,
Dan kan er weer gevoetbald worden. Daar is het licht weer. En dan zien die 3000 mensen dat er een winnaar gaat komen. Want hier wordt de bal niet goed weggewerkt door Hoek. Komt de bal voor de voeten van Ruben de Jager. Die denkt niet na en die haalt uit 2-1. Kloetingen verslaat Hoek. En is op dit moment de beste ploeg van Zeeland. Het was vandaag bewolkt en er viel van tijd tot tijd lichte regen en motregen. En zodoende werden dus de neerslagmeters gevuld. En dat was een beetje een trieste dag. Maar aan de andere kant heeft zo'n dag ook wel een sfeertje. Waarbij je misschien beter even binnen kunt blijven met een goed boek. Vanavond en vannacht blijft het droog met een enkele opklaring. Minimumtemperaturen rond 6 graden. En lokaal kan er wat nevel of mist ontstaan. Morgen, Paaszondag, begint de dag droog en bewolkt. En later komt ook af en toe de zon tevoorschijn. En daarbij kan de temperatuur oplopen tot ongeveer 15 graden. In de loop van de middag, maar vooral in de avond, krijgen we te maken met enkele buien. En in de avond kunnen dat ook buien zijn die met onweer gepaard gaan. Daarna wordt het wisselvallig en krijgen we maandag veel bewolking en regen. Dinsdag en woensdag hebben we af en toe zon en enkele buien. De temperaturen liggen rond 11 à 12 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Morgen uiteraard weer in Zeeland Nu. En omdat vannacht de klok een uur vooruit gaat, moet je daar een uurtje minder lang op wachten. En waar je ook niet lang op hoeft te wachten, is het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Want die krijg je al over een paar minuten. Dus graag tot zo.